Oké, super random idee. Jullie zeggen altijd dat jullie het super leuk vinden als ik reageer op comments en zo. Maar heb je ooit meegemaakt dat ik reageer onder jouw video? Nou, dat is precies wat ik ga doen. Namelijk, ik ga commenten onder alle video's die deze sound van deze short gebruiken. Weet je wel, dat dingetje daar in de hoek? Nou, als je daarmee een video maakt, mag dat gewoon een zwart scherm zijn of wat dan ook. Dan ga ik erop commenten en kan jij officieel zeggen dat je gewoon een comment van een YouTuber gehad hebt. Oh, waar ben ik mee bezig? Dit gaan waarschijnlijk zoveel video's worden en ik ga zoveel moeten commenten. Oh. Er is alleen wel